Het doel van hun reis en van hun komende week is dat zij opnieuw trainen voor vliegtuigbrandbestrijding. Vliegtuigbrandbestrijding is een apart onderdeel van het brandweervak. En daar moet je speciaal voor trainen. En we hebben in Jacksonville een school gevonden waar we alle mensen regelmatig heen kunnen sturen om de juiste trainingen te volgen. Cruciaal. Bij de audit die elk jaar of wel om de 3 jaar wordt gedaan voor de vakbekwaamheid, dus de geoefendheid van de mensen, wordt gekeken of die training behaald is. Of die gedaan is en behaald is. Zo niet, dan mogen die mensen niet meedoen in de wacht, in de dienst. En als je te weinig mensen hebt in dienst, uiteindelijk kun je dan geen brandweerdienst meer hebben. Dus het is cruciaal dat er genoeg mensen deze training volgen. Vandaag zijn er 14. Vorige week ook 14. En in de komende maanden gaan er nog 3 groepen van 14 heen. En heeft iedereen weer de training gehad. En dan doen we volgend jaar beginnen we weer opnieuw. Nee, niet het hele personeel. Het gaat om de groep die op Oscar, op het vliegveld brandweer werkt. Iedereen zou een beetje te veel zijn. Er zijn 120 mensen. Dat is een beetje erg veel. Dus een bepaalde groep van man of 50, 60. De training houdt in dat ze leren brandbestrijden. Brandbestrijden bij een vliegtuigmotorbrand, bij een landingsgestelbrand. Maar ook dat ze leren hoe mensen te bevrijden uit het vliegtuig, als die gecrashed is. En dan krijg je een hoop verwrongen metaal, daar moeten mensen ook uitgehaald worden. Dus ze krijgen alle aspecten van een vliegtuigcrash of vliegtuigongeval, van brand tot ongeval, tot crash, krijgen ze allemaal mee te maken. En dan gaan ze allemaal beoefenen in bepaalde scenario's. En daar zijn ze dan een hele week mee bezig. De verplichting om dit soort trainingen te doen valt onder de ICAO-check.